dat eerst in een Ja, maar de raad moet Ik worden, denk, joh. ik denk het, want dat gaat niet lukken. En met door gaan we Ja, ik denk al. Ah, ja. Zeg, Lukt, wacht wel, Jan. Het is goed. Lukt. Echt, Als het tegen mij zeggen, Ja, niet maar- kan. Oh, ja. als je zegt, zeg maar iets wachten. Nu, hier, dan komt er rustig. Allee, meneer Tun, we gaan naartoe komen, hè. We gaan te weinig hebben. Dat paard ik ook van. Dat moeten we niet van hebben. Dat paard ik ook van, dat moeten we niet van Wat hebben. zit er van je? Oh! Dat eerste is wel mooi laten lukken. Jong. Volgens het plaatje staan, ja. Dat is de hele tijd ook aan met. Dat is veel toch? Jong. Die moet er op taak naar huis. Wie moet er meer naar huis? Ja, maar. Proef dat eerst. Nee, Dat maar is ze toch doen- een oh, jong! Ja, nee, wat ik goed gezegd heb, dus je moest meer erin gedaan hebben. Klein, Doen en luisteren, maar Ja. jaren wordt dat zo moeilijk, hè. Ja, je bent zo jong nog, hè. Ja, klopt natuurlijk. Jong. Ja, maar ja. Maar hoe kan ik dan nou weer dan zeggen, dan moet ik wel... We moeten terug opzetten, hè? Dat is toch super tijdig gewoon. Ja, ja. Past het Ik allemaal. denk dat de grap te vuil is. Ik heb haast niet ook van die. Culinair is niet politiek. Je kan